Het is 11:12 als VCR onkomt bij Sportpark de Achterriek in Marm en de wijn van de huldiging al kleerst. Andries Spek is de trainer van VCR. En dat tot hij te jaren met zijn heid, Leenspek. Een mooie tjestelling bij de trainer van Marm. Dat is Sander Terpstra. Nog maar 24 jaar. En wat denkt dat het in de 5e klasse er wat minder fanatiek contact is? Die had het goed mis. Let even op. Ja, dat is een cliché, maar veel er bovenop, jongen. Dan komen we weg in de wedstrijd. Nou is je boeten, dus een hele happening aan de gang, inclusief je band misschien. Ja? Dat hebben we zelf veroorzaakt, want van de 14 hebben we de 13 won. Ja, dat hebben we zelf dienen dus. Dat betekent dus echt dat we nou met dit traject al heel lang bezig zijn. Dat betekent echt dat we nou net in één keer zenuwachtig moeten worden. Hey jongens, inderdaad, wat geld krijgt zij met die senior van je ook gewoon. Wat wij nou als een vol spanning en vol stress daar het veld op komen, hè? Al die mensen die er dan aan de ziet kan staan, alle wat je erop houdt, als wij onder de stress staan, dat gaan we het zijn oude ziel maar maken. Hoe gaan we dan voetballen? Dan gaan we voetballen als we onder de stress staan. Komt ongelukkig, verliezen we deze wedstrijd de eerste doen. Maar die moet zelf hier op thuis zitten en denken ik ga alles om die. Ze pakken uit in Marm. Het is krijgt de Champions League bij maar spandoeken en vuurwerk. En vanzelfs de strijd op het veld. Marm is ietsje beter in het begin en komt op 1-0. Pieter! Bij die stand is Marm kampioen. Maar dan wordt de Westrische staren gewoon wat gremietiger, wat voeler. Hey! Pieter, doe is gelijk. Pieter is gelijk. Op mijn eigen niveau krijgt de mol. Scheidsrechter, waar gaat het nou om? Wij met stil bezig. Kuipers, heel Barcelona, denk je nou, je gele wol, jong. Mafkees. Sorry. Nee. Sorry. Denk erom. Ja, nee, klaar. Ja, het wie op de na. Sorry. Ik snap het. Ik voetbal in emotie. Sorry, ik neem je maar waarom, sorry. Maar dan begint het alweer wat tjen te zitten. Kut meren. VCR krijgt echt kansen. En de keeper van Marm gaat flink in de fout. Gewoon wij de keeper bij de aas. Want toch een blessure nou de eerste keeper. En dan dit. Op de bank bij Marm zit Reinder Slager, oud-verdediger van Harkema's Boys. 2 uren van deze wedstrijd nog keeper bij Marm 2. Tweede helft? Ja. Maar hij komt er de tweede helft in. En krijgt voort een heerlijke de kans. Sterker nog, Marm stapelt het kans op kans. Hoe lang is dat? Marm zit beter in de wedstrijd. Er komt een extra wissel aan. Maar kijk op het moment dat Sander wissel je wil. Wat dit? Godverdomme, blow eens een keer in de hot, man. Het is een heerlijke goal van VCR. En zij komen dan ik op 2-1. En dan is het spelen. VCR is kampioen van de 5e klasse. Dit ben je zoer niet in. Op een gegeven moment waren er wel een beetje onrustig. Ja, mag zeker. Ja, een beetje misschien, een beetje. Aan het einde even wat, hè? Ja, dit wordt een proces om nou de boel zo het weer op te laden van de weekend. Dat besluit nog het verhaal van Jurien Steegstra. Speler van Marm. Maar zijn vriendinnen wen het in Rinse Mageest. Beetje zonde. Maar hij is gelukkig de steun van die vrouw. Hè? Ja, Toch? altijd, hè? Gelukkig al. Ja? Ja, dat maakt het dan een beetje goed. Ja, dat wel, ja. Want sliep jong in Rinse Mageest of sliep jong in Marm? Nee, ik sliep hier in Marem. Ik kom net ineens van mijn geest. En Do? Ik sliep in de geest. Oh nee, joh. Ja? Ja. Dat mama wel moest aan wedstrijd. Ja. Maar ja, Nou, verder is het wel een leer van me. Ja, nou, Nee, dat kan. Bedankt aan mijn vriend, hè. Ja, dat wil ik.